Ja. Oh, sei je maar zo te doen. Ja, surtout par en Aachen, ja. Ja, mir war nach. Charlotte tout Aachen, Aachen die. En je partage daar wel om zeggen. Ja. Mais bon, quelques messieurs à rendre tout estendu, très bien, Déo. Non, mer bru de joa o leun Aachen. Ak... Det hepes vi tevet je hemat. Maar tevens bij Kevin Anno, zo dat is het gekozen van de president. En we terroristen in de tasje ik las gaan. Terroristen, dat is wel terroristen. Want in als je dat doe ik betaal een beetje, miljoen is gewoon beetje. Je, Kergoes, Kergoes, die Jean-Marc Jacques, ja. en Bélier. Arriva de Fefine, Die niet weet. André, les écoutes, quoi. Jo, maar want kijk, de affilié in Trabit, want dan als je het doet, dan TME, een beer, is om dat willen dennis, we willen dat Aachen en dus, ja. Ja, nagaan we toch maar het pas religieumes. Ja. A deux dan. A deux genees, derrière. Ik heb lakke toe d'agostes, daar hoe de in partage. Partage de train. Niet je 3 rumatch, c'est tu encore. Partage in waar, goed hè? Ja. Ja. Ja, ja. Ik ben daar, we hebben plaatsen dan nagaan, daar kunnen ze